Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Vandaag ben ik bij Eveline van Vliet van grafisch ontwerpstudio Bureau Eve. Eveline, we starten met een paar keuzes die jij binnen 2 seconden beantwoordt. 2 seconden. 2 seconden. Oké, Goed spannend. zo. Ja, Karton of papier? papier. Papier zeker. Op Ja, de voor- of achtergrond? achtergrond. Achtergrond. Werken of wandelen? Oeh, dat is moeilijk. Ja, werken. Ja, En kleur of zwart-wit? kleur. Kleur. Geel kleur. Ja, Oké. Komen we dadelijk even op terug. prima. Eerst dit prachtige plekje hier. Waarom zitten we hier? Nou, waarom zitten we hier? Ja, als dat je dit toch om je heen ziet, hoef ik het toch eigenlijk niet uit te leggen. Nee. Nou, het zorgt er in ieder geval voor dat ik lekker druk bezig ben geweest, creatief ben geweest, een drukke dag heb gehad. Ik hoef het water maar te zien en ik kan afschakelen. Dan gaat mijn hoofd even uit, kan ik lekker genieten van de omgeving. Ja, je vroeg net inderdaad van werk of wandelen. Ja, het is wel echt die wisselwerking wat mij betreft. Dus ik heb ook echt wel momenten van rust nodig om daarna weer lekker creatief te kunnen knallen. Was moeilijk kiezen. Ja, dat vond ik wel moeilijk. Goed zo. Ja. Hey, en je bent grafisch vormgever. Je bent sinds 1,5 jaar voor jezelf gaan werken. Daarvoor heb je gewerkt voor een opdrachtgever, neem ik aan. Ik heb 15 jaar in loondienst gewerkt bij een reclamebureau. Ja, altijd super naar mijn zin gehad. Maar ja, ik kreeg een ongeluk in 2018. Oké. Dus op de laatste dag van de wintersport ben ik omver geskiet. Oef. En op dat moment dacht ik van ik sta op en ik doe het wel weer. We gaan gewoon vrolijk verder. Ja. Maar dat ongeluk had toch wel wat meer impact dan ik vooraf had gedacht. Dus ik was echt een jaar lang uit de running. Oeh. Ik kon niet autorijden, niet naar mijn werk. Mijn wereldje werd klein. En ik ben altijd wel positief ingesteld en denk in mogelijkheden. En was toen niet altijd even gemakkelijk. Nee, dat snap ik. Ja, het zette me wel aan het denken van ik had zoveel vrije tijd, zoveel tijd om na te denken. Wat wil ik nu met mijn leven? Waar word ik gelukkig van? Zelfs in zo'n rottige periode. En dat is toch wel echt mijn werk. Maar ja, hoe mooi is het als dat je je werk kunt doen op een manier die nog beter bij je past. Gewoon echt op mijn eigen manier. Ja. Wat heb je in dat jaar gedaan dat je thuis zat? Ja, ik kon wel werken vanuit thuis, maar heel beperkt. Want ik kon niet lang zitten, ik moest veel rusten. Dus dat jaar heeft me wel echt ertoe gezet om even bij mezelf naar binnen te kijken. Ja. En dan komt in dat jaar het idee van, ik ga voor mezelf starten. Ja. En hoe werkt dat? Nou, hoe werkt dat? Ik ben heel perfectionistisch, dus het is echt niet iets wat ik dacht van, dat gaan we even doen. Maar door dat ongeluk kreeg ik wel echt een andere mindset. En ik dacht niet meer in beperkingen. Ik dacht echt van, wat is nou het ergste wat kan gebeuren als dat het niet lukt? Nou, dan heb ik het geprobeerd. Dan heb ik ook iets om trots op te zijn. Ja. Dus dat is voor mij wel de reden geweest om een eigen bedrijf te starten. Ja. Mooi. Ja. En als perfectionist lijkt me dat wel heel moeilijk van hoe ga ik dit aanpakken? Want je wilt het natuurlijk zo precies mogelijk doen. Ja, wat ik doe, doe ik goed. Ja. Dat was vroeger al zo, dat is nu nog steeds. Dus ik zet me ook echt 100% in voor alles wat ik doe. Zowel zakelijk als privé. Er wordt vaak gezegd van start before you're ready. Maar dat past niet bij mij. Nee, ik heb er echt voor gezorgd dat achter de schermen alles in orde was. En op het moment dat ik me heb ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Daarna kon ik ook aan de slag met mijn opdrachten. Op zoek naar klanten. En ja, alles viel gewoon als een puzzel in elkaar. En dat heeft geresulteerd in een heel goed lopend bedrijf, toch? Ja, daar ben ik ook ontzettend dankbaar voor. Ja. Dat het zo zou groeien in zo'n korte tijd had ik nooit durven dromen. En wat is de key tot succes? Dicht bij jezelf blijven. En jezelf ook laten zien hoe dat je bent. Want alleen dan trek je de klanten aan die bij jou passen. Ja. Heb je nu nog wel eens dat je denkt, dat zijn klanten die passen totaal niet bij mij. En zeg je dan ook nee? Dat durf ik wel steeds meer. Ik merk ook echt tijdens een kennismakingsgesprek dat die klik er meteen moet zijn. Ja. Want als dat iemand niet goed past bij mij, vind ik het ook heel moeilijk om echt tot die kern te komen. En dan wordt het veel lastiger om een logo te maken, om een campagne te bedenken, een huisstijl te ontwerpen, noem maar op. Precies, want dat lijkt me in jouw branche heel moeilijk. Je krijgt heel veel verschillende personen met een eigen karakter, met een eigen doel.
klopt. En daar moet jij op inspelen. Vooral heel leuk. Ja, dat sowieso ook. Nee, maar dat vind ik ook het leukst. Want ik kan ook echt mijn eigen stijl, mijn eigen wensen gewoon loslaten. En me helemaal richten op het doel van het bedrijf, van de klant. Ja, ik werk ook altijd wel met een vaste stijl. Dus ik ben heel perfectionistisch, secuur, gedreven. Ik gooi er ook altijd wel lekker wat humor in, vind ik ook belangrijk. Dus daar heb ik wel een vaste waarde in. Maar een stijl, ik ben geen vormgever die echt een hele authentieke stijl heeft. Ik vind het belangrijk dat er wordt gemaakt wat nodig is voor de klant. Nu we het toch over keuzes hebben. Je maakte de keuze op de achtergrond in de plaats van voorgrond. En nu kennen wij elkaar van Instagram. En dan zijn we allebei niet heel verlegen. Klopt. Om daar iets op te delen. Dus ik zou net het omgedraaide hebben verwacht. Echt waar? Ja. Oké. Nee, ik ben iemand die niet graag in de spotlight staat. Ik vind het prima om zoals nu mijn verhaal te delen. En het is gezellig. Ja, een beestenboel. Ja. Nou ja, ik ben ook een dierenvriend, dus dat past er prima bij. Super. Nee, ik hou er niet van. Hallo. En ook een mensenvriend, dus dat scheelt. Ja. Nee, ik hou er niet van om in de spotlight te staan. Dus laat mij maar mijn ding doen, lekker op de achtergrond. En ik weet ook echt wel dat wat ik doe, dat ik dat goed doe. Maar alle spotlights op me, nee, ik vind het ook wel spannend. Nou, oké. Maar het is wel heel mooi om te zien, want je bent zo ontzettend optimistisch. En je straalt zoveel energie uit op social media. Echt heel mooi. Dat is leuk om te horen. Ja, als je doet wat je leuk vindt, dan hoef je toch nooit te werken. Nee, dus dat is wat je ziet. Ja. Ja, toch? Ja. Als je nu een tip hebt voor de mensen die kijken. En een tip hebt voor je ik toen je jonger was. Ja, wat zou dat zijn? Dat is een hele mooie. Ja, dat kan ik eigenlijk wel perfect combineren. Denk niet in beperkingen. Er is zoveel meer mogelijk dan wat je denkt. En ja, maak het niet te moeilijk voor jezelf. Volg je gevoel. Blijf dicht bij jezelf. Ja, dan komt het wel goed. Ja. Dat is een hele mooie. Ja, toch? Dankjewel. Ja. Dankjewel dat ik hier mocht zijn. En ja, liefde gaat door de maag. Op 1,5 minuut afstand. Chocolade, ja, die krijg je niet meer terug. Dat is ook niet de bedoeling. Mooi, lekker. Ja, dan gaan we van smullen.